Knip. Ah, goeie. Mooi dat we er al bij binnen. Ik doe helemaal je leesbril op. Ja, er komt nog even een verhaal over wat je hem te wachten staat. In ieder geval, welkom in het Heeghoes bij deze speciale uitviering. En we hadden natuurlijk voor Crescendo. Dat broest op Frieske Groen, al 104 jaar. Dat is een prachtig jubileum. En natuurlijk het korps van Heeg, mag ik er even bij zitten. En we doen het Joert even wat oors als oors. Dus bereid je maar even voor. Crescendo speelt het namelijk onder leiding van Meine Verbeek. Al die prachtige muziekstukken. Dat doen ze net alleen, maar ze heeft nog een aantal special guests, om het zo maar eens uit te drukken. Onder andere Johannes Riepma, Wiep Goldenbelt Flapper. Ja, mooie namen, dure namen. Maar dat jij maar wel hoe dat komt. Redmer Stamhuis en Henk Jansen. Die binnen op Paardwest namelijk. Maar om verschillende zaken vast te lezen. Oer Crescendo, oer Heeg, de regio en natuurlijk de Friese taal en tradities. Daar ben je wel eens een gek op, no? Nou, dit in de vorm van programma's die hem weer kennen van Omroep Friesland. Zo kom ik dan ook weer in beeld bij deze. En zij verbinden de muziekstukken met elkaar. Ik zou zeggen, show eens even in het programmaboekje. Je er lekker voor zitten. Dit is in ieder geval Nordic van Varen en Him.